Ja, dames en heren, mijn verontschuldigingen voor Hans. Ze wil het delegeren met doen, maar het werkt niet echt. En ze zit om de zoveel tijd met haar smaad ertussen. Maar ja, ze kosten me een beetje in de gaten houden. Dames en heren, hier naar mijn Shakkie-bagger. Dit is natuurlijk de Shakkie-bagger. Muziek, boutique, voor jong en oud, voor iedereen chic. En dames en heren, wat ook chic is dat ik vandaag met mij aan de bar heb. Monique en Jean. En Monique komt zo weer terug. Ja, zeker. Jeanke, dames en heren, is een collega-DJ. Klopt dat, jong? Je hebt jarenlang op ze gedaan, Jeanke. Ja, dat klopt. En bij welk station zat ze? Ik zat bij het station, ik deed dat in vrije tijd. Ik denk dat stieg bij radio. Nee, dan heb ik me weer vergist, maar dat ik dat niet. Leuk is, fijn dat je er ziet. Ja, leuk. Als ze staat hij, Monique en Jean, op naar het weekend. Goeie instelling, dat is ook mijn thema natuurlijk op na het weekend. Want door de week sponsen zoveel en in het weekend kan ze even de boel. Wat zouden jullie moeten weten over Monique en Jean? Ja, Monique. Ja, wat zouden jullie moeten weten? Dat we dus samen een cd hebben gemaakt. Ja. En dat we dus bezig zijn met het eigenlijk feestelijke nummers. Op naar het weekend, over het cd ook zo. We hebben dus 6 oktober een presentatie gehad. En dat was super leuk om te doen. Dus ik denk dat de carnaval gewoon weer met nummers aan de gang. Dus gewoon bezig blijven. En wat voor nummertjes stonden op dit CD? Ja, het is de eerste cd, dus het is toch een beetje gissen en proberen wat gewoon voor doen. Er stonden liedjes op wie versie Maastricht neer. Dus er stonden een paar over Maastricht op. De bedoeling is dat we dat de volgende keer het minder gaan doen natuurlijk. Ja. Maar ja, goed, de bedoeling is dat we dus straks met een Welske eventueel ook het feestelijke dansmuziek en zo komen. En dat er nog iets speciaals voor de vastenavond, of heb je zo gaat van? Ja, we hebben een nieuw liedje voor de vastenavond. Dat staat ook niet op de cd, dat zullen we dadelijk doen. En ja, daar stond ook meer liedjes voor de vastenavond eigenlijk op, maar dan heb ik even een stok voor de vastenavond. Dus en dan is het de bedoeling voor een Welske en een tango en dood. Ja. En als je dan live op de bühne ziet, wie gaat het dan met hem? Alle vrolijk, Jean? Gewoon helemaal prima met hem, dat heb ik helemaal gehoord. En de chance is die ongetwijfeld. Jackie, nog 1 minuut! Dat is mooi, nog 1 minuut! En nou! Als gekend is een aanbieding met de Texaco. Ga maar gaan kopen, ik krijg de uit van mijn golden doelstof. Ik moet een beetje met een mee. Smak, smak. Niet een Jean, wat had ik een nummer gebeuren doen? Ja, Nee, klopt. wie heeft het nummer? Het moest maar niet zo lekker zien. Dat is wel een fijne titel, moest maar niet zo lekker zien met andere Dat woorden. kwam je van ieder weekend. Het moest maar niet zo lekker zien. Ja, ik weet het, nu zo luisteren. Ja, in de maandag is dat weer. De schoer, hè? De schoer, mijn god. Ik af en toe wakker zo in het milieupark. Ja, hoe ben ik beland? Ik zou zeggen, pak ik even de micro's, Ja, tegen wacht. deze school dus. Gaat veerlijk stond. Heb ik dat toevallig nog in een fijne website met een Ja, www.moniqueenjean, daar staan alle informaties op en dan kunnen ze ons volgen. www.moniqueenjean.nl met me gaan. Ja, altijd Dan kunt u ze zien, dames en heren, het Kluksclub. Het moest maar niet zo lekker zien. Monique en Jean! La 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 la. La la. La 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 la. Het moest maar niet zo lekker zien. Dan gaan we weer die goeie wie. Met ik gevier de lieten af. Het zit maar niet zo lekker op. Het moest maar niet zo lekker zien.
me doe de eerste kop. Ja, het moest maar niet zo lekker zien. Dan gaan we weer de rode wien. Nee, ik gebeurde niet te nog. Als het maar niet zo lekker was. Het moest maar niet zo lekker zien. Dan gaan we weer de rode wien. Ik word er zo nipper. Als het maar niet zo lekker was. Worteltjes en frikandel. Hoi, hoi, hoi. Dat zo eens gezond afhaal. Hoi, hoi, hoi. Kosteletten en soufflés. Hoi, hoi, hoi. Rommelt in de mayonaise. Ja, ja. Het moest maar niet zo lekker zien. Dan gaan we weer de rode wien. Nee, die gebeurde niet te nog. Als het maar niet zo lekker was. Het moest maar niet zo lekker zien. Dan gaan we weer de rode wien. Ik word er zo nipper. Als het maar niet zo lekker was. Ik word er zo nipper. Als het maar niet, als het maar niet, als het maar niet zo lekker was. Jackie, we kunnen beginnen! Jackie, we kunnen beginnen! Ja, Hans, zie, fijn. Ik heb gehoord dat ze nog iemand nodig hebben op de kinderboerderij in Dalen. Of misschien kunnen ze daar even gaan kijken. Dames en heren, jongens en meisjes, hoe gaat het publiek? Mijn naam is Jackie Bagge en dit is natuurlijk weer een fijne aflevering van Jackie's muziekboutique voor jong en oud, voor iedereen chic. En wat ook chic is, dames en heren, jongens en meisjes, hoe gaat het publiek? Gisteren waren ze nog bij de MTV Awards en vandaag zien ze het koningskoppel, verder durven te zeggen, van de Maastrichter, Vastelanders concours enzovoort. Hij zien ze Duo XL, oftewel Dory en Marianne. Oh, wat zegt ze dat chic! Oh, Wat zegt Marianne? dat is de klaar. Het is Zeg. een Franse naam. Ja. Kinderen, wat hebben we nu allemaal gewonnen? Want het duizelt me gebitten. Ja, van weet je het zelf niet, hè? Krijg je het nog geteld? 2008. 2008 is het begonnen. Ja. Met Maria. Met Maria, En dus. toen heb ik die prijzenkast moeten aanschaffen. Nee, ik Nee. heb een timmerman moeten aanschaffen. Wel. Alles achterin te komen. Ze zwoert ik graag, dat is Ja. niks. Dat was een cd gelovig, hè? Ja, dit Ja. is eerst. Maar 2012, toen moesten we nog een grote kast Nou, maken. de kast. Ja, we denken altijd goed Ja. met alles, hè? XL, hè? Het is, Ik het is zou. bijna XXL, maar ja, we passen nog zus in de jas, dus Ja, het is ja. een XL. Dus, prijzen genoeg, hè? Ja. Erkenning genoeg. Ja. Bokingen ken me, ja, maar ook Altijd. genoeg altijd, hè? Dus we zijn goed bezig en op de goede weg, hè? Ja. Vinden we zelf, hè? En we moeten even nadenken. Ook dit jaar had je weer gescoord natuurlijk. Ja. Met een liedje. Ja, ja. Vandaag heb ik geen In de liedje. streek eerste plaats. En hadden me laten vertellen dat die beker nog groter was. Als niet alle te geloven. bekers vanaf 2008. Niet te Die, geloven, klopt wat dat? van de beker. Geweldig. En dan hebben ze die nog binnen moeten takelen Ja, natuurlijk. mensen, dat was het schoonste van alles. Dat hebben ze niet bij ons naar binnen getakeld, maar bij Noël Fabri en Raymond de Pauw, want dat waren het Ja, gewoon. de schrijvers. Maar die hadden wel zo'n oorkonde, hè? Ja. Zo'n. En die hebben ze neven de kaas hangen nu. daar. Ja, ging niet te boven wat goed. Maar En met dat liedje, dat vind ik ook bijzonder om te vertellen, Ja. vierde plaats bij Limburgs Vastelavondsconcours. Ja. En de LVK. wie gaat je dan met doen met een vierde plaats? Zeg je vierde plaats of zeg je vierde plaats? Nee, Zie je, vinden dat wat chic is van daar staan? Alweer van Pizzakies van dat nummer. Zie je niet dan dat nummer? Dat is Hanske, die zit op zolder met te kijken. En Patrice. Daar, Hanske, daar. Patrice ook op Oh, joh. zolder, ja, die kan niet zo goed Oh, tegen God. de kindje Patrice. ja, ik had dat Oh, blikjes wel lekker, meer lekker, doen. oh, die kind zal hem niet afgeven. Ja, oh, dan pak ik ze dadelijk. Zeg,
Het duurt een beetje natuurlijk bij eure carrière. Wat zijn de nieuwe plannen van we nog maar binnen seconden, want je moet zo We bestaan volgend jaar 11 jaar. 11 jaar zien we begin. Niet te geloven. Wie wat hebben we nu gehouden met een tweeën? Vergonnen theater. En kun je nog een feest staan? Ja, hier Maastricht, hier Limburg, kunnen te weten, ingezet, radio, televisie. Ja, hier krijg je een vetkaart en behandeling. Het wilde een Maastrichtse revue. Revue, alles met een lach en een traan. En een thuisje. Het tasje zeker. Het wil een happening en het gaat zich afspelen in het theater in Maastricht in december 2013. Oh, zeggen! Oh, dames en heren, jongens en meisjes, het winnende lezen! Bij Jus in de groeikamer is het even onderin. Bekjes, bruiken, alles ligt doorheen. De dikke Jim staat neven de tv. Confetti vindt ze zelfs op de bleen. Op de zwaarste in de stuk geschreven. Want een geluk mee te maken leven. Vandaag heb ik geen tijd om te botsen en te koken voor de strijd. Want nu is het weer zo wijd om te springen voor de ketelen muziek. Vandaag heb ik niet beloofd en dat neemt niet geen af. Tot als het hartelijk godsdienst is. Ik van die vastelavond ga ik zo gemist. Het huteke van aanmaken wordt nu weer ook van pas. En van opa is die slippe jas. Die schoenkelbas was vroeger van tant Mie. Den hoekje zei je van die nompie. Van kinds af aan is het dus net gegeven. Want de geluk mee te maken leven. Vandaag heb ik geen tijd om te botsen en te koken voor de strijd. Want nu is het weer zo wijd om te springen voor de ketelen muziek. Vandaag heb ik niet beloofd en dat lukt niet geen af. Tot als het hartelijk godsdienst is. Ik van die vastelavond ga niks op gemis. Vandaag heb ik geen tijd om te botsen en te koken voor de strijd. Want nu is het weer zo wijd om te springen voor de ketelen muziek. Vandaag heb ik niet beloofd en dat neemt niet geen af. Tot als het hartelijk godsdienst is. Ik van die vastelavond ga niks op gemis. Ik van die vastelavond ga niks op gemis. La la la, la la la, la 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 la, la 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 la. Nou, opgeschreven.